Hey, welkom in een nieuwe video. En in deze video, een podcast, wil ik het met jou hebben over de betekenis van de Jupiter en Saturnus uitlening. Je hebt het misschien wel al gezien, maar vandaag, op 21 december 2020, staan Jupiter en Saturnus op één lijn. En astrologen noemen dit de Big Conjunction, de grote uitlening. Anderen spreken dan van de kerstmisster. Nu, er zijn veel verschillende manieren om de invloed van deze energieën uit te leggen. En ik heb eventjes de tijd genomen om daarover ook te gaan informatie te gaan channelen en te gaan voelen van wat het belangrijkste is om daarover mee te delen. Nu, een eerste punt waar het belangrijk is om mee te delen, is dat je weet dat elke planeet een aantal eigenschappen in zich draagt. Dus een andere energiefrequentie. Net zoals dat wij mensen allemaal een andere frequentie hebben, is dat met planeten ook zo. Nu, door je ermee te verbinden, kan je die energie gaan gebruiken om te manifesteren, om zaken in je leven te gaan veranderen. Dus de standen van de planeten vertellen jou dus ook waar wat we nu zijn in de evolutie van de planeet. En dat is eigenlijk ruimer waar we staan ten opzichte van het volledige universum. De manier waarop we de wereld creëren, zal vanaf nu, vanaf vandaag, en eigenlijk is ook al een tijdje bezig, maar zal nu nog zichtbaarder, duidelijker zichtbaarder worden dat het echt aan het veranderen is. Ten slotte is alles energie en is alles verbonden met ons bewustzijn, met het bewustzijn, met de bron, met het universum. En er is ook niet één level van bewustzijn, maar we zijn verschillende bewustzijnniveaus. En daar gaat het ook het ontwaken ook over, namelijk het zien, weten, voelen dat er meer is dan wat je nu enkel maar kan ervaren met je fysieke zintuigen. Nu, als je al een tijdje bezig bent en op het spirituele of het jezelf aan het ontwikkelen bent, dan ga je dat ook wel weten. Maar nu gaan we dat dus nog ook meer gaan zien in de materiële wereld, in de 3D-wereld. Nu, als we kijken naar de energie van de planeten afzonderlijk, dan gaat het bij Saturnus over het begrijpen, dus begrip. Over het begrip van het leven. Van wat het betekent om een energie in de mensenlichaam te zijn. Echter, Saturnus is ook verbonden met de mannelijke energie. En laat ons dus kijken van waar het er nog beperkingen zijn. Waar zijn er nog grenzen in jouw tijd, in jouw ruimte? Misschien dat je denkt zelfs aan aanleiding van jouw leeftijd. Waar zijn er nog illusies? Net zoals bijvoorbeeld de dood ook een van de illusies is. Dus Saturnus laat ons nadenken over onze incarnatie. En over het feit dat we als ziel eigenlijk niet beperkt worden door het menselijke leven. Nadat we dit fysieke lichaam afleggen, gaat onze ziel gewoon verder naar de volgende stap in de zielsgroei. Ten slotte ontstaat elk nieuw leven ook in het diepste van een zwart gat. Kijk maar naar de baarmoeder. En daarom worden nu de eerste plannen gemaakt van wat je tot nog tot stand wil brengen in dit leven. Je wordt geduwd eigenlijk, gepusht, verplicht om ruimte te creëren, zodanig dat jij als een nieuwe mens, de galactische kristallenmens, kan gaan verder ontwikkelen, kan gaan ontstaan, zodanig dat eigenlijk kan gaan ontkiemen. Dus Saturnus gaat om, ik wil mezelf leren kennen. En is dat eigenlijk niet waar het ontwaken en het bewustzijnsproces echt over gaat? En dat doen we onder andere door te werken met de universele wetten. Want deze wetten leiden ons eigenlijk op het pad naar werkelijke vrijheid. Door zaken te ervaren, door tegen zaken aan te lopen, door te ervaren in de praktijk hoe dat de universele wetten werken, ga je meer leren over jezelf, ga je ontdekken wie dat je bent en ga je ontdekken hoe dat universum eigenlijk werkt. Saturnus brengt ons dus eigenlijk de lens om onze zuiverste blauwdruk, wat dat we in principe al zijn, de galactische kristallenmens, om dat opnieuw te gaan activeren. Jupiter daarentegen is een planeet van overvloed, van groei, van expansie, van uitbreiding. Dus bewust zijn dat er meer dan genoeg is voor iedereen, maar dat ook gaan voelen in je volledige en elke vezel van je lichaam. Waardoor, eens dat je dat voelt, dat je ook alles gemakkelijker kunt gaan delen met anderen. Jupiter is eigenlijk de planeet van onbeperkte mogelijkheden, van genade. En wanneer je dit gebruikt, dan ga je alles aantrekken wat er nodig is voor je hoogste goed. Echter, natuurlijk, dat geeft ook een keerzijde.
Want wanneer je dat niet genoeg begrenst, wanneer je het niet goed aanpakt, en bijvoorbeeld vanuit macht, vanuit hebzucht en controle, wil het gaan manifesteren, wil het gaan aantrekken en wil gaan die overvloed hebben, dan ga je als het ware ook gaan ontploffen. Kan alles ook gaan ontploffen in gezicht. En dan heb je dat torenmoment, het towermoment, als je meer tarotreadingen en dergelijke gaat gaan gebruiken. Want uitbreiden gaat bijvoorbeeld ook over je fysieke lichaam. Bijvoorbeeld als je te veel blijft eten, meer dan goed voor jou is, meer dan dat je lichaam eigenlijk nodig heeft, dan ga je gaan uitzetten, ga je gaan verdikken. Dus ga je ook gaan groeien, maar niet in de manier of het manier wat je wil. Dus dat is niet de groei die je wenst. Dus het is belangrijk om de energie van overvloed te gebruiken vanuit afstemming met je hogere ziel, met je zielswaarden en met de hogere doelen. Nu, de combinatie van beide planeten, van beide energieën, gaat ervoor zorgen dat we heen en weer geslingerd worden tussen beperkingen van de mind en de flow, en zelfs overflow, de overstroming van onze emoties. En dat is dus nu iets wat je tegenaan gaat gaan lopen, kan gaan lopen. Zeker als je nog altijd nog verder en verder aan jezelf werkt. Wat iedereen op dit moment eigenlijk aan het doen is. En dat is er net omdat je jezelf zo gewoon afvragen, wat wil je? Wie ben jij? Wie ben jij werkelijk? En wat heb je nodig om je emotioneel veilig en vervuld te voelen? Maar ook, waar hou jij jezelf nog tegen, die beperkingen? Waar zit Saturnus er nog te veel intussen? Dus waar kan je Jupiter meer gaan laten overflowen, gaan stromen? En waar hou je jezelf nog meer tegen? Wanneer je ook kennis hebt van de Tree of Life, dan, of de levensboom, dan zal je ook weten dat elke planeet, elke kleur, elke energie, zelfs elk voorwerp een plaats heeft op de Tree of Life. Meer nog, de Tree of Life vind je ook terug in ons energetische lichaam. Dus je kan eigenlijk de Tree of Life op je energetische lichaam, op je fysieke lichaam gaan kleven. En al die punten ook verbinden met punten op je energetische lichaam. Daar is Saturnus verbonden dan met je rechter hersenhelft. En Jupiter wordt dan eigenlijk het punt die verbonden wordt met je zesde chakra. Dus kortom, wanneer die twee planeten op één lijn gaan staan, dan is het de bedoeling dat we leren onze emoties te gaan begrijpen vanuit een hoger bewustzijn. Kortom, je hogere leiding leren verbinden met je huidige fysieke leven. En dat is dan ook weer de wet, zo above, zo boven, zo beneden, dus de wet van resonantie, zo binnen, zo buiten. En hoe kan je dat dan eigenlijk gaan doen? Hoe kan je dat praktisch gaan toepassen in je leven? Wel, dat kan je eigenlijk gaan doen door je te verbinden met de krachtenergie van Mars. Mars is een andere planeet. Mars is verbonden nog meer met daadkracht, nog meer met verdrukking, met moed ook. Maar je moet, als je het positieve aspect ervan gebruikt, samen met de wijsheid van alle tekens uit de dierenriem, dan ga je niet alleen meer leren over het leven, maar dan ga je ook in staat zijn om daar meer balans gaan in te creëren. Dus is het belangrijk om de astrologie of je eigen astrologische kaart te leren kennen? Ja en nee. Ja, waarom? Omdat het jou leert begrijpen waarom dat je bepaalde dingen doet. Omdat het jou laat ontdekken wat dat je huidige levenslessen zijn. Hoe dat je bent, hoe dat je reageert in relaties. Hoe dat de buitenwereld jou ziet en ook wat dat je hier komt doen. Nu, de dierenriem, dus de zodiac, die zijn eigenlijk verbonden met de vrouwelijke energie. Ze zijn ook de energiepoorten naar andere parallele dimensies. En ze zijn ook verbonden met de regenboogkleuren. En dat is nu net niet dat waar velen over spreken van, hè, de regenboogwarriors, de lichtwerkers, die gaan opstaan en die gaan eigenlijk alles hier gaan veranderen. Nu, het thema van de komende maanden, en ruimer op collectief vlak eigenlijk de komende 20 jaar, terwijl dat eigenlijk Saturnus en Jupiter in Aquarius, in het teken van Aquarius staat, gaat over het verder helen van de vrouwelijke en mannelijke energieën in onszelf. Zodat we meer en meer tot eenheid in onszelf komen. Gedachten, emoties met betrekking tot machtsmisbruik, verdrukking, dus die Mars-energie, bureaucratie, zullen aangekeken worden en geheeld worden. Maar daarvoor is dus ook de positieve kracht van Mars nodig om te blijven kiezen voor rechtvaardigheid. Discipline om te blijven werken aan jezelf en niet op te geven wanneer het moeilijk wordt. Want dat zorgt ervoor dat jij een ware meester gaat worden over je eigen leven en over je huidige incarnatie. Nu, met de uitlening van Saturnus en Jupiter krijgen we dus de kans om massaal weg te stappen uit de matrix. Uit het systeem dat we zelf gecreëerd hebben
En dat zou ook zelf weer kunnen gaan aanpassen. En we hebben de kracht en alles in ons om een nieuwe wereld vorm te geven. En dat is hetgeen wat er nu gebeurt. We zijn aangekomen in het Aquarius State Park, waar alles de komende jaren veel luchtiger, veel lichter zal worden en veel vrijer zal aanvoelen. Echter, daarom is het belangrijk dat je het nodige werk doet om weg te stappen van alles wat je geleerd hebt, van alles wat je al gekend hebt. Om ruimte te maken en te ontdekken wat dat er nog meer mogelijk is, dus Jupiter-energie. Tot verder dan al de dingen die je tot nu toe voor mogelijk hebt gehouden. En daar gaat deze uitleiding over. Je zal zien dat de komende weken, en vooral meer nog maanden, en vooral jaren, heel wat zal veranderen. En zoals altijd, verandering is niet altijd leuk. En ik heb dat ook in nog andere video's en podcasts gezegd. Oude gebouwen moeten eerst afgebroken worden, voordat je een stevig fundament kan maken voor het nieuwe gebouw. Maar weet dat welk obstakel dat je ook tegenaan loopt, er is altijd een oplossing. En op lange termijn zal het jou ook het geluk en de vrijheid brengen waar we allemaal tenslotte naar op zoek zijn. Je zal zien dat het onderwijssysteem zal veranderen. Je zal zien dat de cryptocurrency veel meer zijn intrede gaat doen in de financiële wereld en veel meer betrouwbaarder zal worden. Je zal zien dat de manier van werken, waarin dat we nu of nog heel veel mensen vastzitten in 9-to-5 jobs, dat zal opengetrokken worden en veel meer tot de ziel spreken, veel meer tot de creativiteit spreken, waardoor je eigenlijk meer vanuit je passie en je talenten kan gaan werken. En daarin was 2020 ook het jaar waarin dat de aanleiding was om eigenlijk de aanleiding tot dit alles, dus de aanleiding tot de verandering, de aanleiding tot het afbreken van al het oude, het in vraag stellen van het oude. En ja, we zitten met enorme verliezen. Dierbaren dat we verloren hebben, financiële grote verliezen. En ja, we zullen nog een tijdje onze wonden likken. Maar dit alles is er omdat we wakker zouden worden. Omdat we zouden zien waar dat het al zo lang op de verkeerde manier gaat, waar dat we het eigenlijk op een verkeerde manier gaan aanpakken. En dus nu is de tijd dat je in eerste instantie voor jezelf gaat gaan zorgen. En dan zou je ook anderen om je heen van dienst, voor anderen, van dienst kunnen zijn voor anderen. Door het gebruik maken van je talenten. Want hoe meer dat jij jouw kracht staat en hoe sterker dat jij wordt en hoe sterker dat je bent in het zijn van jezelf, van je werkelijke essentie, hoe krachtiger je ook zou kunnen zijn in het van dienst zijn van anderen. In het leiden van anderen. Op welke manier dat dan ook mag zijn. Ik weet dat we doorheen een moeilijke periode gaan, zeker nog tot het einde van het jaar en begin volgend jaar. Maar weet dat als je ondersteuning nodig hebt, dat je niet alleen bent. Zie je het even niet meer zitten, contacteer me dan snel en dan kijken we naar wat je nu nodig hebt, zodat je weer verder kunt. Want soms is het lichtpuntje of de weg uit heel klein en kijken we er eigenlijk volledig naast. En dat is nuttig als je iemand hebt die samen eventjes met jou mee op je pad loopt, zodanig dat je weer krachtig genoeg bent, zodanig dat je jouw draagkracht weer kan aanvullen, zodanig dat je weer sterker wordt en weer zelf verder kunt. Zo, ik hoop dat het jou wat inzichten heeft mogen brengen, zodanig dat je weet wat dat eigenlijk allemaal gaande is, waarom dat iedereen er zoveel buzz rond maakt. Maar gebruik de energieën die er nu zijn ten dienste van je eigen leven, om je eigen leven te verbeteren, om jezelf krachtiger te maken. En dat is de kern van de boodschap van vandaag. Zo, dat was het. Ik wens jou heel veel liefde, heel veel succes in alles wat je mag ondernemen. Geniet van de kerstdagen en het eindjaar mocht ik niet meer online komen. En dan zien we elkaar sowieso in het nieuwe jaar. Tot in de volgende. Dag!